Ik weet niet of jullie het ook hebben, maar ik heb dan heel vaak. Dan zit ik onder de douche. Zoek jij een vakantiebaan in de regio Gouda? Of ken jij iemand die een vakantiebaan zoekt? Doe dan een ervaring op in de zorg. Als jij vakantiebaan... Super tof dat jullie kijken naar Gloedio Vlog. Mijn naam is Van der Pas, zoals iedereen weet. Ik ben net wakker. En ik ga me klaarmaken om lekker te douchen, aan te kleden. En te kijken wat ik ga aantrekken. Dat vind ik altijd lastig. Ik denk iets kort. Wacht. Voordat we gaan doen, ga ik ook even vast computer aanzetten. En misschien kan computer vast kijken wat de temperatuur is van vandaag. Namelijk, dan ben ik wel benieuwd naar. Wat wordt de temperatuur van vandaag? Of ik kan even met de telefoon bekijken. Even kijken. Toevallig. Wat het weer wordt. Ik ben dan benieuwd naar. En dan wil ik ook iemand eten. En voor mensen die je afvragen, ik vind het zo heftig. Maar ja, even kijken wat er weer gaat buien. Nee, die moet ik ook niet hebben. Buienraden klik ik aan. Die moet ik helemaal niet hebben. Maar in ieder geval, net lekker wakker. Tijdje al eigenlijk, 9:00. Maar even nog wel lopen liggen. En nu maar dadelijk even eten halen voor vanmiddag, voor vanavond. Ik heb al zitten denken wat ik ga eten, maar daar komen jullie zo wel achter. In ieder geval weer online moet ik hebben. Die moest ik hebben. Kijk. Even kijken wat het gaat worden. En dan ga ik langzaam lekker klaarmaken om lekker wakker te worden. Lekker te douchen in ieder geval. Weet je, we gaan nu wel weer eruit. Ja, hoppakee. Kan jij wel eten? Ik wil kijken voor kleren. Maar ik weet niet wat. Nou, je moet in ieder geval eigenlijk sowieso onderbroek hebben. En ik zit te denken aan gewoon een joggingsbroek. Dat vind ik ook de lekkerste wat is. Deze. Joggingsbroek. En dan een shirtje erbij. Dat doe ik altijd standaard. En dan ga ik nu even kijken wat het wordt. Ik ben erin ingekomen. Computer is gelukkig ook opgestart. Dat scheelt ook. Allemaal tijd. En zoals jullie zagen in de vlog, ik hecht de deur letterlijk niet open. Bij beeld en geluid. Zat ik weer te kloten. Want ik weer. Maar het wordt vandaag 23 graden. En dat was het, de hoogste temperatuur. Dus vandaag wordt het super enigste lekker weer wat er is. Eigenlijk kan ik alleen die shirt al bij weghalen. Alleen eigenlijk shirtje bij te hebben. Maar wat ik nu ook ga doen is lekker radio maar aanzetten. En dan maar lekker radio aan. Dan ga ik zo meteen ook lekker klaarmaken een bakje koffie te zetten. Te eten en dan vanmiddag 3:00 denk ik even naar richting de winkel. Want ik moet nog meerdere redenen even naar de winkel. En dat is eigenlijk voor de poster. En ik ga het dadelijk even ook voorlezen voor jullie, voor die mensen die kijken naar deze vlog interessant hebben. Ik ga nu in ieder geval lekker douchen. Nou, wat dat nu doen. Zo heerlijk gedoucht. Ik ga vast wel koffie ook klaarmaken. En lekker nu aankleden maar. Oh, wat heb ik zo lekker gedoucht. Ik zit lekker in. Ik weet niet of jullie het ook hebben, maar ik heb dan heel vaak. Dan zit ik onder de douche, doe ik zo ogen dicht en dan ga ik zo. Doe ik gewoon lekker ogen dicht. Oh, dat is zo lekker. En dan helemaal haren achterover. Ja, dat is gewoon lekker zo er is. Ik wil iemand eten en dat kan je. Komt zo meteen. Maar ik eerst ga een bakje koffie zetten. Editen. Nou, editen hoef ik trouwens niet eens. Dat heb ik al gisteravond gedaan. Dat scheelt. Maar in ieder geval even wel klein dingetje nog. Wacht, de computer. En nu maar klaarmaken om te relaxen.
eten van vanavond te halen. Dat moet ook weer gebeuren. Ik moet nog een pakketje ophalen, want een collega van me, ik heb een pakketje bezorgd. En dan moet ik nu ophalen omdat ik niet thuis was gisteren. En zou gisteren binnenkomen, maar dan was ik niet binnengekomen. Dus die manier gelijk om op te vangen. Nu maar in ieder geval lekker dingen achter de computer doen en dan eerst in ieder geval nu aankleden. En ik kan mijn koffie al klaarmaken, maar eerst ga ik even deze boef eten geven. Want die hebben ook de trek. Nou, zo zeggen, nou, ik denk eerder eigenlijk heel erg honger. Nou, ik moet een paar dingen doen en dat is even dingen achter de computer doen. Dat ik natuurlijk al verteld. Kan je eten geven? Ja? Dus ik. En nu maar even lekker koffie zetten. Een bakje pleur voor goeie mug. Voor geen gezeur. In ieder geval lekker Haagse bakkie. Vind ik altijd lekker. Een bakje pleur voor goeie mug. Wat ik ook ga doen is even deze opengooien. Dus dat gaan we ook even lekker doen. Zo prachtig weer. 23 graden. Ik dacht, ik doe geen flesje aan. Ik ga gewoon zo. Het is gewoon zo lekker weer. Dat je gewoon dat zo kan houden. In ieder geval nu even een bakje pleur zetten. En dan dingen ophalen als het nog kan. En nu maar een lekker bakje pleur. Zo. Oh, dat is even lekker. Een bakje koffie. Dat kan je mij voor kunnen maken. Een bakje koffie. Ik ben er zo gek op. Dat is het lekkerste wat er is, een bakje koffie, voordat je wakker wordt. Als eerste altijd bij mij is een bakje koffie. Standaard. Dus, vandaar. Nu maar, wat ik al zei, dingen achter de computer. En dat zijn zoals YouTube kijken. En noem maar eigenlijk allemaal op. In ieder geval, een beetje vlog werken. Al heb ik dat al gedaan eigenlijk, maar een klein beetje nog. Een klein dingetje, dus moet ik om uit te leggen wat precies. Vandaar. Maar de stad. In ieder geval nu. Lekker genieten. Nu lekker genieten van een bakje koffie. En dan ga ik lekker nu editen. Zo, ik ga me klaarmaken om even naar de supermarkt toe te gaan. Ik heb zo druk, even relax achter de computer. Maar die wil eten. Ik wilde naar de winkel te gaan om voor avondeten en vandaag en morgen eten te hebben. Ik ga alleen even kijken en ga ik wel zien hoe en wat. Ik ben benieuwd wat ik ga halen eigenlijk. Ik heb mijn tas al op mijn rug. Nu lekker richting de supermarkt. Let's go. Laten we maar even eten maken. Dat wil ik ook maar even doen. Dus dan gaan. Want ik zit de hele tijd al in mijn YouTube te kijken. Maar ik laat me maar ook even lekker eten maken. Ik ga lekker pizza. Even lekker in de oven doen. Dat zit al te denken. Dus ga ik een bordje pakken. Zo. Laten we nu maar even lekker pizza doen. Ik wist echt niet totaal daarom deed ik pizza. Maar niet zomaar pizza. Lekker pizza salami een keer. Zo. Nu gaan we lekker in de oven doen. Ik dacht, laat een keer wat anders eten dan gewoon. Doen we eens een keer pizza, andere pizza. In ieder geval, lekker eten, pizza. Soms is het gewoon letterlijk lastig, vind ik vooral. Ik weet niet of jullie voor jullie herkenbaar is. Om te eten, wat ga ik eten? Soms is het een beetje te denken van ja, je wilt wat makkelijk. Maar, ja, kan ik zeggen, dat ik mee stap. En ik ga even tussentijd even wat pakken, dat is de doos. Want ik moet op de doos kijken wat lang die in de oven moet. Ik zal even kijken, nou. Nee, die niet. Zo. Zo, nu maar even lekker wachten tot die klaar is. En dan ga ik lekker eten maar. En tussentijd YouTube kijken. En dan was ik er nog ook aan doen. Dus dat ga ik in ieder geval nu doen. In ieder geval, ik heb lekker ook hier karamel latte. Super lekker is dit.
Vooral karamel smaak, daar ben ik zo dol op. Ja, ik weet niet, wat hebben jullie tijd als jullie koffie drinken? Ik heb altijd, als ik dan koffie drink, of gewoon koffie, of latte macchiato, of cappuccino. Eén van die drie. Maar liefste is het latte macchiato. Zo, mijn pizza is klaar. En die ga ik nu maar eruit halen. Oh, ziet er lekker uit. Oh, kijk dan. Oh, wat een plaatje. Dus die ga ik lekker van smullen. En ik heb even snel even boodschappen gedaan, zoals jullie weten, dat ik even heen en weer ging om eten te halen voor vandaag en eigenlijk voor morgen en overmorgen. Want morgen zou ik te denken, ik weet niet eens dat de winkels open zijn, joh. Maar ja, in ieder geval lekker pizza eten. Al heb ik volgens mij deze tweede week al gegeten, maar ja, ik wist totaal niet wat ik moest halen. Dus dacht ik, nou, dat doe ik even snel pizza. Dus vandaar. En dan ga ik lekker daar hier van smullen in ieder geval. Met YouTube kijken bij. Dus daar heb ik wel super veel zin in. En dan ja, lekker eten. Altijd spul ik dan deze altijd om. Zo, en ik heb van tevoren deze ook afgewassen, al twee keer gegeten. Nu maar even lekker eten, lekkere pizza, even salami. Dat ga ik klaarmaken om lekker van te eten. Maar voordat ik dat ga doen, zet ik altijd mijn toetsenbord even hier daarboven neer. En dan kan ik er beter bij. Dus vandaar, even zo ruimte maken. Zo, en dan ga ik maar lekker eten met YouTube te kijken erbij. Dus laten we dat nu lekker doen. Lekker van genieten van deze pizza. Het is ook prachtig weer. Ik heb niet zoveel gedaan. Ik moest even. Ik heb het altijd. Het is weekend geweest. Moet ik altijd even bijkomen. En dit moet ik zelf nog doen. Dus die ga ik zo meteen maar doen na eten. Dus ja, dat ga je nu zien. Ik zit ineens te bedenken, ik ben wat vergeten toen ik boodschappen ging doen om wat mee te nemen. Maar die ligt nog hier. Dat is deze. Ik haal even eruit. Ik kan hem niet laten zien, maar ik wil wel even kleine pakken. Grote niet. Maar ja, hoe dat zit, hoe wat dan ook. Zo. Ik heb hier een poster van ASZ. Nou, ik ga even voorlezen wat er toevallig in staat. Doe ervaring op de innerzorg. Als je vakantiewerk biedt op jouw begeleide Aanse cliënten in het dagelijks leven. Voor gaat het normale leven tijdens vakantie gewoon door en daar kun jij bij helpen. Ondersteun bij de persoonlijk. Oh, ik ga even helemaal om begin beginnen. Zoek jij vakantiebaan in de regio Gouda? Of ken jij iemand die een vakantiebaan zoekt? Doe dan ervaring op in de zorg. Als je vakantiewerker biedt je een begeleiding aan cliënten in de dagelijks leven voor hun gaat het normale leven door. Dus mijn leven gaat gewoon niet door. Logisch. Leef tijdens de vakantie gewoon door en daar kun je bij helpen. Ondersteun de persoonlijke verzorging. Ga mee naar de werk en help bij invulling van de vrije tijd. Je zorgt ervoor dat de woon- of dagactiviteitengroep ook vakantietijd gaat functioneert. Wanneer solliciteren? Je bent minimaal 18 jaar oud. Wanneer solliciteren? Vraagteken. Je bent minimaal 18 jaar oud. Je kunt zelfstandig werken en je bent sterk in problemen oplossen. Je bent flexibel inzetbaar. Het salaris is minimaal 1.121 euro. Uurloon 11,64 euro. Op fulltime basis FWG 30.
In deze In deze functie is voor jou. Solliciteer direct. Heb jij eerst nog vragen? Neem in contact op met afdeling regio. Afdeling rescoutment via. Ik weet niet of ik het kop wil noemen. Of de website van werken bij ASVZ. Daar kun je daar ook toe gaan trouwens. Dat denk ik handiger. Ja. Voor mensen die de QR-code willen. Hier de QR-code. Zo. En dan kun je je aanmelden als zorgen. Of kun je je delen. En want er is echt heel veel gedoe. Ik kan je uitleggen wat er precies aan de hand is. En ik vraag wel of er een beetje vraagtekens bij. Ten eerste. Ik weet niet of ik dit mag melden. Maar ik doe het gewoon. Ik wil gewoon helpen. En wat ik wel bij wil zeggen is. Hoe het allemaal. Hier kan ik je vertellen hoe het zit. Je werkt. De laatste tijd gaat hier heel veel begeleidings weg. En komen moeilijk begeleiders voor terug. En dan vraag ik af hoe dan. Er zijn mensen geweest natuurlijk die met door de coronatijd mensen moesten testen, vaccineren. En dat is een beetje gedaald en is er niet meer, bijna niet meer nodig. Tot nu toe even haakjes erachter. En dan vraag ik af, die hebben nu niks. Er zijn de mensen al weggegaan, er zijn al teststraten al weggegaan, een beetje meer in grote steden, bijvoorbeeld de grote stad, Gouda bijvoorbeeld, noem maar op, Alphen aan de Rijn. Dan vraag ik af, wat doen hun nu tegenwoordig? Nou, daar kan ik niet achteraan. Ik ben wel benieuwd, mensen, wat doen hun? Maar in ieder geval, ik wil even hierbij zeggen hoe het komt, er gaan gewoon mensen weg. En wij zoeken eigenlijk vaste begeleiders. En er komen wel begeleiders. Er komen er net wel genoeg uit. Maar hoe we er uitkomen is juist met invaldienst. En hoe doen we dat met invaldienst? Die zitten niet hier vast. Maar die komen alleen als mensen tekort zijn. Dus zo zit dat in elkaar. En dat is eigenlijk voor cliënten niet goed. Maar ook niet als begeleiders die het invallen. Waarom niet? Dat zit zo. Voor mensen die nu wel een beetje snappen. Maar voor mensen die niet snappen. In ieder geval wil ik even uitleggen waarom niet. Begeleiders horen een beetje te kijken van wat diegene hulp nodig hebben. Of een beetje een soort van idee hebben van wat hij van de cliënt kunnen verwachten, maar andersom ook. Mijn invalster kunnen dat niet in één dag, natuurlijk. Dus dat gaat niet soepel, om zo te zeggen. Dus er moet eigenlijk gewoon echt vaste dienst komen. En invallen is prima, maar liefst gewoon vaste diensten. Omdat voor begeleiders als cliënten. Dus ik ben eigenlijk een cliënt om zo te zeggen, zo noemen we elkaar. Moeten gewoon handig beide kanten gewoon vast zijn. En ja, ik wil in ieder geval hierbij zeggen. Laat alsjeblieft weten of laat het melden tegen iemand. Of je kent iemand, hoe en wat. Laat het weten, want er moet gewoon iets aan gedaan worden. En ik heb er geen last van, maar soms denk ik van ja. Oh. Ik denk, aan de ene kant ben ik wel blij dat er invals komen, maar ik denk aan de ene kant ja. Wat kan ik van haar, diegene verwachten? Hoe is diegene? Wat kan ik zeggen? Weet je. Je weet niet hoe die persoon is. En dat is soms wel belangrijk van beide kanten, omdat je weet wat je kan verwachten van diegene. Hoe diegene is. Vandaar. Maar dat wil ik hierbij gezegd hebben. Het zou heel tof zijn als jullie ook mee bij helpen. En ja. Ik wil gewoon even ook aan deze stichting helpen.
Er zitten pluspunten bij, minpunten. Ik ga het niet op YouTube zeggen, want dan kan ik in ieder geval... Ik vind het gewoon niet netjes, maar ik wil gunnen het de cliënten gewoon wel vast de mensen. En ja, dat wil ik even gezegd hebben. Dus ja, het zou heel tof zijn als jullie helpen. Ik ga nu even lekker relaxen. En dat was wel een beetje jammer dat ik ben vergeten om deze poster daar echt bij de supermarkt op te hangen. Dus, vandaar. En ik heb nog een grote oven, die mocht alleen niet bij mijn werk, helaas. Er zit eentje naar me te staren van wat ben jij aan het doen? Dat is de kanja. Dat is maar opletten. Kijk. Daar zit hij dan, hè. Hey, hallo. Dat is toch een lekker beestje ook, hè? Ja? Zit je lekker? Ja? Ja, hè? Oh, zit jij lekker? Zit jij lekker? Nee? Zit jij lekker? Nee? Zit jij lekker? Nee? Op deze stoel. Als je bijt zat, dan doe je ook op, hè, jongen? Dus kijk uit. Je bent hartstikke lief, jongen. Hè? Ja, ik ben hartstikke lief, hè? Ja. Ah, dan ga je ook leuke spin ook nog. Hè? En wat is daar ook bijna is over 40 minuten. Ja, het is al nog een tijdje. Is het trouwens al... Wow, die viel bijna. 12 uur en ik ben nog eigenlijk niet moe. Maar dan moet wel een keer even stabiliteit hebben om echt ook op tijd te slapen een keer in een weekend. Want ik zit even kijken, maar volgens mij wordt ja, morgen wordt al minder. En ik heb heel slecht nieuws. Ik vind het zo raar en ik vraag dan hoe dan? Vooral een jongen. Een 9-jarige jongen meegenomen door iemand en gewoon ja, heel apart. Ja, mijn 9-jarige jongen, dan gun je gewoon niemand. Ik denk dat veel van mensen wel zo hebben gehoord, maar het is gewoon triest voor woorden. Heel triest voor woorden. Maar wat ik nu even lekker ga doen, is lekker YouTube kijken, dus dat gaan we ook nu lekker doen. En dan is het bijna 3 uur alweer en nog steeds niet slapen. Ik ga nu wel lekker richting bed. In ieder geval wat ik sowieso ga doen is lekker uitslapen. Dus dat ga ik sowieso doen. En lekker nu wel rolgordijnen dicht. Ik heb net alle video's van mijn computer, van mijn camera, even allemaal op mijn computer al vastgezet. Dus ik ga lekker nu klaarmaken om lekker naar de bed toe te gaan. Ik hoop dat in ieder geval de informatie wat ik hier heb gezegd duidelijk is. En heb je vragen, laat het weten hier beneden in de comments. En dan, als ik niet antwoord kan geven, ga ik er al voor jullie achteraan. Maar ik verwacht dan wel dat je al later antwoord te later krijgen dan normaal. Dus laat dan even een reactie weten hier beneden. En dan, dan hoor ik het wel van jullie. En dan, ik hoop dat jullie duidelijke informatie hebben. En dat in ieder geval iemand, of dat jullie, één van jullie die kijken, of dat jullie laat weten aan iemand die eigenlijk hier wil werken. Of bij andere mensen en bij de omgeving Gouda. Dus in ieder geval, laten we nogmaals zeggen, lekker klaarmaken naar bed toe gaan. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken naar deze vlog. Vonden jullie deze vlog leuk? Doe dan sowieso even een blauw duimpje omhoog. Ben jij nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Zou tof zijn als je hier beneden abonneert. En dan zeg ik alvast veel kijkers in een gewoon nieuwe vlog om 1 uur. En zeg ik hierbij later. Station toe, want ik ga richting Hilversum. Waarvoor, dat ga ik nog niet zeggen. Nou, ja, ik denk dat jullie vast wel kunnen zien waar ik nu al ben. Ik ben nu bij het beeld.